De tentoonstelling in Leiden heet Paestum, stad van godinnen. En die titel is gekozen omdat de tempels die zo mooi bewaard zijn gebleven hier in het stadscentrum en de heiligdommen buiten de stad alle aan godinnen waren gewijd. We hebben tempels voor Hera, we hebben een tempel voor Athena, we hebben buiten de stad nog een groot heiligdom voor Hera en buiten de stad ook nog een prachtig heiligdom voor Afrodite, de godin van de liefde. Dus tempels gewijd aan godinnen. En dat is niet zo verwonderlijk, want die godinnen waren heel belangrijk voor de vruchtbaarheid van het land, voor de vruchtbaarheid van man en vrouw en voor het welzijn van kinderen. Ze zorgden als het ware voor de toekomst. We staan hier voor de oudste tempel van Poseidonia, Paestum. En dat is de eerste tempel die voor Hera werd gebouwd. En die tempel is begonnen zo 560, 550 voor Christus. Een tempel met 9 zuilen aan de voorkant, 18 zuilen aan de zijkant. En die zuilen zijn zo'n 7 meter hoog. Gebouwd in de Dorische bouwstijl, die kenmerkt zich door een hele sobere zuil met een heel zwaar kapiteel, een zwaar kussen. Eenvoudig uitgevoerd. Maar de tempel lijkt eenvoudig, maar was eigenlijk ook heel mooi gekleurd. De travertijn, de steen die je hier ziet, die was bedekt met een witte laag, stuc. En die laag was ook nog prachtig beschilderd met allerlei kleuren. Dus het geheel moet een kleurige indruk hebben gemaakt. De tempel is in tweeën gedeeld. Aan de gaven, aan de giften die zijn gegeven aan deze plaats, weten we dat één god, godin, Hera was, die hier vereerd werd. Wie de andere god was die hier vereerd werd, omdat hij in tweeën was verdeeld, weten we niet. Maar heel waarschijnlijk is dat de echtgenoot van Hera, de oppergod Zeus geweest. We staan hier voor de tweede tempel die in het antieke Poseidonia werd gebouwd. En deze tempel is gewijd aan de godin Athena. De oppergod Zeus had op een dag vreselijke hoofdpijn en om die hoofdpijn te verlichten werd zijn schedel opengeslagen door de god Hephaistos. En uit die schedel kwam plotseling een volledig gewapende godin en dat was Pallas Athena. En omdat ze uit het hoofd van haar vader kwam, is zij ook de godin van de wijsheid. Deze tweede tempel van Poseidonia is gebouwd op het hoogste punt van de stad. Het hoogste stuk in het kalkplateau waarop de oude stad is neergezet. En dat betekent dat de tempel ook een prachtig uitzicht heeft over de rest van de vlakte. In de christelijke periode werd deze tempel omgebouwd tot een kerk. Ook weer aan een godin gewijd, aan de heilige Maria. En als centrum van het laatste stukje antieke stad heeft deze kerk dienst gedaan als het laatste heiligdom van Poseidonia, Paestum. Toen de rest van de stad al min of meer onder water stond. Op deze terp, als het ware, hebben de laatste inwoners van de stad nog de heilige Maria vereerd en zijn later weggetrokken de bergen in naar een nieuwe vestiging. De jongste tempel van Poseidonia werd tussen 460 en 450 voor Christus gebouwd in de Dorische bouwstijl. En het is een tempel die volgens een 19e eeuwse Nederlandse reiziger een indruk maakte van grootheid en grootsheid. En dat is ook zo. De zuilen zijn enorm, meer dan 2 meter in diameter. De breedte is 25 meter, de lengte meer dan 60 meter. Het is echt een monumentaal werk van Griekse beeldhouwkunst. Het interieur is ook bijzonder goed bewaard gebleven. We zien zuilen aan de binnenzijde die ook nog eens een keer geschraagd worden door een tweede zuilenrij. En die tweede zuilenrij die droeg de hele constructie van het dak. Want het dak was opgetrokken uit hout, bedekt met dakpannen en ook nog eens een keer versierd met terracotta decoratie die beschilderd was. Net zoals de rest van de decoratie van deze enorme tempel. Beeldhouwwerk is er niet teruggevonden, dus waarschijnlijk was ook de decoratie van de metopen, de ruimte tussen de triglyfen, de 3 banen die de metopen van elkaar scheiden, die was ook beschilderd. De tempel zelf kunnen we natuurlijk niet laten zien in Leiden, maar we hebben wel een geweldig kurkmodel uit de 18e eeuw. Een kurkmodel dat meer dan 2 meter lang is en daarmee ook een indruk geeft van de grootheid en de grootsheid van dit bouwwerk.